Goedenavond, het is zondag 7 juni en u kijkt naar het nieuws van Omroep Zeeland. De reuzenberenklauw is weer op heel veel plekken te zien. En dat is een overlastgevende plant, want je kan er brandwonden door krijgen. Hij is gevaarlijk, maar hij verdrinkt ook de plantjes die hier eigenlijk horen te staan. Nu proberen ze hem op allerlei manieren te bestrijden, maar dat is niet makkelijk. Ik sta hier met een of andere apparaat in mijn handen. Ik ga even vragen aan Arnold Heijmans wat dat is. Dit is een machine uit Engeland. En daarmee bestrijden we dus bijvoorbeeld de invasieve exoten zoals de reuzenberenklauw, maar ook de Japanse duizenknoop met hoogspanning. Op het rupsvoertuig staat een aggregaat om de hoogspanning te leveren. En dan kunnen we op de lans middels de selector switch kiezen in 3 standen, 3, 4 en 5000 volt. En als je dan zo'n plant bewerkt met deze stok, is die dan gelijk dood? Dit soort planten met simpele wortels, dus in principe na 1 keer zijn die gewoon weg. Japanse duizenknoop, dat is een heel vervelende plant omdat hij zoveel biomassa onder de grond heeft. Die moeten we wel een aantal keren herhalen. Is deze methode nou het ei van Columbus? Of? De eerste resultaten zijn veelbelovend, absoluut. Het is een gifvrije methodiek, we hoeven niet te graven. Het heeft heel veel voordelen, het is selectief, dus andere beplanting eromheen, die verstoren we niet. Het is wel arbeidsintensief en daardoor duurder misschien dan gif. Tijd kost geld, ja, absoluut. En als je het inderdaad vergelijkt met gif, dan pak je alles mee. En is dat wenselijk? Milieuvriendelijk is het dus zeker? Absoluut, ja. Zorgverzekeraar CZ zit in de maag met de tweet van statenlid voor Forum voor Democratie Martin Bos, die veel ophef veroorzaakte. Bos zit in de ledenraad van CZ en schreef recentelijk een column voor CZ Magazine. In de tweet beledigt Bos mensen met het syndroom van Down. Een groot aantal CZ-leden dreigt op Twitter met opstappen als de zorgverzekeraar Bos niet uit de ledenraad zet. CZ neemt afstand van de tweets en zegt stappen te ondernemen. De verantwoordelijkheid voor naleving van de coronamaatregelen in de horeca ligt te veel bij de ondernemers en te weinig bij de gasten. Dat is de reden waarom Café de Pompen in Goes 4 dagen na de heropening weer dicht is. Het risico op een boete van €4000 is te groot. Daarom sloot het café. Hoe was dat? Ja, hartverscheurend eigenlijk. Eigenaar Moison vindt dat er meer verantwoordelijkheid moet liggen bij de gasten. Ik denk dat als de mensen zelf een boete krijgen, net zoals dat ze op straat krijgen, ook op het terras, en duidelijk vanuit de overheid aangegeven wordt wat er verwacht wordt van deze mensen, dat het een stuk makkelijker zal zijn voor ons. Ook Café La Strada in Goes sloot om dezelfde reden de deuren. De eigenaar liet dit briefje achter. Morgen is er overleg over de kwestie tussen de gemeente Goes, Horeca Goes en Horeca Nederland. Kijk, en deze is dus 89 mm. En dat betekent dat het beestje ongeveer 3 weken oud is, 21 dagen. Wegen, meten, ringen. Alex de Smet is er maar druk mee in Zeeuws-Vlaanderen. Maar niet zo druk als hij zou willen. Het gaat al jaren niet goed met de steenuil. In 15 jaar tijd is de stelen met zo'n 30% afgenomen. Het landschap verandert, het wordt steeds sterieler. Economisch gezien snap ik dat wel. Maar aan de andere kant, de natuur, dat is de keerzijde, die leidt daaronder. Maar er is hoop voor het uiltje. De provincie heeft geld vrijgemaakt om bepaalde diersoorten, waaronder de steenuil, een boost te geven. Eerste prioriteit, nestkasten. Want het breekt veelal aan broedgelegenheid. Op de langere termijn moet je dus gaan kijken naar een stukje gebiedsinrichting. Want het beest moet ook voedsel hebben. Het moet ook een stukje beschutting en bescherming hebben. Dat betekent dat we toch met de eigenaren van de percelen rond tafel moeten gaan zitten. Om te kijken van hoe we dus het erf geschikter kunnen maken voor die steenuil. Zodat deze beestjes over een paar weken zorgeloos rond kunnen vliegen. En zich volgend jaar voort kunnen planten. Simone de Vis en Ben Kedre hadden een succesvolle kapperszaak in het centrum van Londen. Simone was vanuit Henkensand naar de hip en happening Engelse hoofdstad verhuisd voor Ben. Ze werkte bij hem als barbier, maar ze wilde terug naar Zeeland. Toen zei ik na 3 jaar ongeveer, nou ik zou eigenlijk wel graag terug willen naar Zeeland nu. Hij zei nou, ik ga liever naar Italië of Spanje, iets tropisch, maar ja, als je echt terug naar Zeeland wil, dan ga ik wel mee. En toen hebben we hier een pandje gevonden, heel toevallig. En toen hebben we eigenlijk alles verkocht. Daar zo, een goede maand voor de coronacrisis. En toen zijn we hierheen gekomen en toen hadden we tijd om alles even te verbouwen. En ja, zo is het eigenlijk gekomen. Ik vind dat in Zeeland heb je meer dat
samengevoel. Dat gevoel dat je alles gezellig doet en eventjes op het gemakje en dat heb je gewoon in Londen niet. The people are very cheerful, so whenever you go out they say hi to you, they're very open-minded. London is also the same, but people are more busy with their work. So it's a slightly different atmosphere. Ik denk dat er in Zeeland nog niet veel bekend is over het vak barbier, echt een luxe herenkapper. En ik denk wel dat het misschien moeilijk is om te beginnen, omdat mensen het concept nog niet kennen. Maar ik denk als het een beetje gaat lopen, als het balletje gaat rollen, dan denk ik dat er best wel wat vraag naar is. Met de buien kwamen we vandaag lange tijd goed weg. De meeste waren ten noorden van de grote rivieren, maar de kans op een bui neemt nog toe vandaag. Het weerbeeld was zeker vanochtend mooi met de klassieke stapelwolken en zon. Een beetje hoge bewolking ook, hier bij de Kaloot bij Vlissingen-Oost. En die windveren geven een beetje de verandering aan, want vanavond, vannacht en morgenochtend is het overwegend bewolkt en verspreid vallen er enkele buien. Minimumtemperatuur rond 9 graden, de wind draait wat bij naar het noordwesten. Morgenmiddag waait de wind uit het noorden en dat is redelijk goed nieuws. Het is dan droog en vrij zonnig aan zee. Landinwaarts en in Zeeuws-Vlaanderen blijft er nog kans op een paar buien. De maximumtemperatuur doet weinig, die is morgen opnieuw een graad of 16. Gaan we dan kijken naar dinsdag tot donderdag, dan zijn dinsdag en woensdag droge dagen met zonnige perioden en een matige wind uit het noorden tot noordoosten, bij maxima rond 18 graden. Na woensdag gaan we door naar ongeveer 20 graden of iets meer, maar het wordt dan licht onstabiel en er is op de lange termijn dan ook kans op een paar regen- of onweersbuien. En tot zover voor vandaag. Straks kunt u nog kijken naar een compilatie van Vestrock 2019. In verband met het coronavirus kan het festival, wat dit weekend plaats zou vinden, niet doorgaan. En daarom brengen wij het festival naar uw woonkamer. Met optredens van onder andere Nielsen, Davina Michel en Navarone. Veel plezier daarbij, een fijne avond en tot morgen.